campagnelokaal. Hartelijk dank om hier allemaal zo talrijk aanwezig te zijn. Ik ben graag fier dat ik hier weer mag staan. Ja, je weet het allemaal goed, weer mag stoppen. Want het is namelijk de tweede keer dat ik mij al geef voor Prins Carnaval te mogen worden van Lee. In 23 ben ik Prins Carnaval mogen worden en was ik graag fier om dat te mogen doen. En daarmee ook zoiets van, witte, ik ga dat nog eens doen. Ik wil er allemaal aan pijzen, dit is goed zot, waarom zou je dat nog eens willen doen? Gewibig, omdat dat graag plezant is. We zijn vandaag exact 6 maandjes voor de officiële opening van Lee Carnaval. Dus ik vond dat het uitgekozen moment om nou vandaag het startschot te geven van mijn campagnejaar. Ja, een campagnejaar dat gaat gepaard met heel veel bals en eetgesnijden. Daar wil ik niet om mankeren, maar toch ook zo'n beetje meer info over geven. Want er is voor mij één belangrijk ding, één belangrijk punt waarmee dat alles begint. En dat vind ik een goed campagne, Lieke. Dus wat pijsde? Kom maar eens Lieke zeggen. Ik zing altijd weer met de liekes van ons nee. Tot als de buurman zat. Ik drink een scherne mazoetje op café. Ik wil weten of je met mij mee gaat en of je weer achter. Te lanceren naar een bal of iets bestem. Ja, zijn wel zeker de jolie zal er zijn. Wil weten of je met mij mee gaat en of je weer achter mij zo staat. Ik wil de scepter van Lee. Ik wil een prinsje nog een keer. Ik kan het niet missen, die soms op de dagen. Ik wil een prinsje, soms zijn nog iets. En nu werd ik boerken, dat er iets met vrouwen. Die scepter in mijn hand, ja dat was graag plezant. Maar er, en dan nog eens weer, ik wil er een prinsje. Joni, de prins van lezen. Overal zult er mij zien, stem voor Joni. Mag ik er een prinsje, stem voor Joni. Dus schrijf ik wat dat ik wil, stem voor Joni. Mag ik er een prinsje, de prins van lezen. Ik wil er een prinsje, soms heb nog iets hier. En nog heb ik boerken, dat er iets met vrouwen. Die een scepter in mijn hand, ja dat was graag plezant. Maar ik heb hem al nog eens weer. Ik wil er een prinsje, Joni, de prins van lezen. Wat is het? Oh, ik heb het goed. Ik hoop dat het pas nu dat ik dat wel goed vond, dat goed liggen. Komt dat nog veel uur, inderdaad. Zoals dat je ziet, hebben we ook heel veel campagne materiaal. Ja, drukfoutje hier en daar, ik heb dat wel. Hè. Maar ik heb hier wel een modelletje. Ik zie. Hoe nou, hij zei dat in Bordeaux was. Ayoni, what do you know? Dus deze zijn mijn campagne trui. Dit is onder andere één van mijn promomateriaal dat ik verkoop. Ik ga ook polo's verkopen, die zien er exact hetzelfde uit. En heuptasjes. En dat idee, dat heb ik eigenlijk van iemand gekregen die mij extreem nauw aan het hart ligt. En van mij krijgt hier het allereerste exemplaar. Dus Mike, kun je er even van tegen Lee waar Lotto komen en al binnenkomen? Hij komt af. Applaus voor Mike. Mijn broer komt maar naar de vader en naar de vader. Voilà, jij krijgt het allereerste versie, allereerste exemplaar van het heuptasje. Het was uw idee, dus voilà, merci voor het een goede idee. Niet aan mijn.
Alsjeblieft. Ja, dus zoals ik er juist al zei, hè, zullen we ook nog een eetfestijn organiseren. Dat gaat duren op 23 en 24 november in OC, hè, het ontmoetingscentrum in Eurdingen. Wat dan er juist van eten, dat ga ik er later wel nog vertellen, want ja, dat is nog ver af. Als je nou moet beginnen kiezen wat dan nog eten, dat is nog lang. Dus ja, ik... wacht, hè, heb ik nog alles gezegd, want nou weet ik het anders. Eind augustus. Oh, ik ga weer naar Spanje. Ik heb echt gestinkt. Dat was het, hè. Dat is september. Ah ja, juist. Oeh, moeder, de chance dat ze zij op ijs. Wat mag er niet ontbreken in een campagnejaar? Ja, dat is natuurlijk een campagnebal. En dat gaat er op 31 augustus, ja, 31 augustus, dag voor 1 september. Dus voordat het schooljaar weer begint, is het een balkje. Dus kun je er allemaal een graag goed aan zeven. En dat gaat er in het Kouterhof in Oordingen. Dus kom er zeker allemaal lekker af. Als je allemaal zit al rijk, gelijk nou afkomt, wordt dat een dik visje. Ik wil er allemaal graag naar bedanken. Ik zie het nu al hier zo, dat zie je waarschijnlijk wel. Voor hier aanwezig te zijn op mijn persvoorstelling. Ik zie de prins ervan achter, graag neig blinken. Dus ik zou willen vragen, prins. Zie jij dat zitten voor een liedje te zingen? Zal dat. Voilà, geef hem een daverend applaus. Prins, jullie spieren, Jertel!